Nee, absoluut niet. Nee, want edelherten zijn hele intelligente dieren. En op het moment dat er zoveel schoten worden gelost, ja, dan gaan ze vluchten. En blijven ze echt niet staan. Het had gesneeuwd die dag, maar ze waren niet bevroren. Nee, maar goed, toch wordt aangegeven, dit is hoe het gegaan is. Daarmee is wat betreft de gedeputeerde de kous denk ik ook af. Hij heeft uitleg gegeven. Wat u betreft, is het hiermee ook af? Nee, want er is geen antwoord op onze vraag gekomen. We hebben gevraagd, is er wel of niet sprake geweest van een drijfjacht? Is er gebruik gemaakt van een vangkraal? Daar is geen antwoord op gekomen. En wat ook heel opvallend is, is dat er geen controle was die dag. Terwijl de dag daarvoor bijvoorbeeld wel controle was. Dus als er zo'n afwijkend groot aantal dieren op één dag wordt afgeschoten, zonder enig toezicht, dan vragen wij ons af, hoe kan dat? Was de gedeputeerde hier vooraf van op de hoogte? Dus daar willen wij antwoord op hebben. We willen weten wat er precies op die dag heeft plaatsgevonden tijdens dit bloedbad. En we zullen daarom ook vragen om een provinciale enquête. Naar deze dag of naar het hele proces? Specifiek natuurlijk naar het hele proces, maar ook uitgebreid naar wat is er gebeurd op deze dag. We zien ook op andere dag dat er bijvoorbeeld 135 dieren zijn afgeschoten op de maandag ervoor. We hebben nog de gegevens opgevraagd van de maand maart. Nou, er is natuurlijk iets afschuwelijks gebeurd in Oostvaardersplassen met deze jacht op deze weerloze dieren. Wij willen weten wat is er gebeurd en wat is er gebeurd op deze specifieke dag. Ja, toch zijn een aantal antwoorden daar nu op gegeven en er wordt eigenlijk gezegd, het is gewoon allemaal volgens de regels gegaan. Er is afgesproken met Staatsbosbeheer die zelf zegt, we gaan niet schieten op dieren die in een groep staan. En in deze memo lezen wij dat er wel degelijk is geschoten op dieren die in een groep staan. Dus daarmee zien we al dat er niet aan de afspraak worden gehouden, terwijl er geen toezicht was. Hoe kan dit? En daar willen wij antwoorden op.